Hallo en welkom bij de speluitleg van Sheep Showdown. Wees een goede herdershond en lok de kudde terug. Maar let op van de wolf en misschien nog belangrijker van het bomschaap. We zien dat het spel veel vierkante kaarten bevat. Als we spelen van 2 tot 4 spelers hebben we slechts 49 kaarten nodig. En spelen we met 5 of 6 spelers, dan hebben we alle kaarten nodig. Ik ga een spelletje opzetten voor 3 spelers, dus dat betekent dat ik slechts 49 kaarten nodig heb. En die samenstelling die kunnen we terugvinden in het regelboek. Dit is dan de stapel kaarten die we gaan gebruiken. Deze stapel kaarten doet deze keer niet mee. Er worden 3 kleuren gekozen voor onze 3 spelers en de kaarten worden in een 7x7 rooster geplaatst. We moeten er wel op letten dat 2 herders niet orthogonaal mogen grenzen, dus deze gaan we bijvoorbeeld vervangen met het glijschaap. En we moeten er ook voor zorgen dat een glijschaap zich niet aan de rand mag bevinden. Dus ik ga bijvoorbeeld dit schaap vervangen met dit schaap hier, of deze schapen daar. Een eerste speler wordt gekozen en die plaatst zijn herdershond op een van de herderskaarten, dus bijvoorbeeld hier. Dan in tegenwijzerzin zal de volgende speler zijn hond ook plaatsen. We moeten er natuurlijk voor zorgen dat geen 2 honden op dezelfde herderskaart mogen landen. En wanneer de laatste speler zijn hond heeft geplaatst, zal die de startspeler worden van het eigenlijke spel. Nu, hoe verloopt het spel? Wel, we mogen onze herdershond 1 vakje orthogonaal bewegen. Een uitzondering hierop is het glijschaap, maar daarover zo dadelijk meer. Dus ik ga mijn herdershond verplaatsen. Ik ga hem bijvoorbeeld naar hier verplaatsen, want die kaart die levert mij 2 punten op. Ziezo, deze kaart komt dan gedekt in het gebied van de desbetreffende speler, dus dat is zijn kudde. Dan is het de beurt aan de volgende speler. Die gaat bijvoorbeeld deze kaart nemen, want die is 3 punten waard. Deze kaart die gaat bijvoorbeeld naar hier, want hier staat een kaart die 5 punten waard is. Die wordt dan uit het gebied genomen. En zo gaat het spelletje verder. Naast de gewone groene kaarten hebben we natuurlijk ook enkele actiekaarten hier in ons speelgebied. Als bijvoorbeeld een herdershond terug naar de herder gaat, mag deze hond zich plaatsen op een andere herder. Wanneer bijvoorbeeld een schaap hier op het glijschaap komt, dan gaat hij gewoonweg verder naar het volgende vak. Dit is ook het enige schaap dat je diagonaal mag betreden. Dus bijvoorbeeld dat deze hond komt op dat schaap terecht. Dat is een blokkeerschaap. Dat betekent dat de speler die kaart mag nemen en die legt die bijvoorbeeld gedekt op een andere kaart. Het moet wel een groene kaart zijn, dus een schapenkaart. Je ziet dat we hier ook enkele wolven hebben. Als een speler op een wolf terechtkomt, dan mag die speler de hond van een andere speler 1 stapje bewegen, dus bijvoorbeeld van hier naar hier. En die moet natuurlijk die wolf bij zijn kudde nemen en die wolf telt dan mee als minpunt op het einde van die ronde. Wanneer een hond op het raketschaap terechtkomt, dan mag die als het ware een sprongetje nemen in eender welke richting. Dus die springt als het ware over een kaart om dan op een verdere kaart te landen. En dan hebben we ook nog het bomschaap. En als een speler daarop terechtkomt, dan gaan de kaarten die orthogonaal en diagonaal grenzen aan het bomschaap uit het spel. Als je erin slaagt om een van je tegenstanders te laten ontploffen of te blokkeren, dan mag je 1 gedekte kaart uit zijn kudde nemen en bij jouw kudde voegen. Let wel op, want dit kan ook een wolfkaart zijn. Wanneer een speler ontploft is of wanneer die gewoonweg geen zetten meer kan doen, dan ligt die uit het spel. De ronde eindigt wanneer nog 1 speler kan bewegen. Die mag dan nog 2 zetten doen, bijvoorbeeld naar hier. Die neemt dan die kaart. En naar hier, die neemt dan die kaart. En dan eindigt de ronde. Dan worden de punten geteld, dus we tellen het aantal schapen dat we gekregen hebben. Dus deze speler krijgt 2 punten. Deze speler ontvangt 5 plus 2 plus 1, dus 8 punten. En deze speler die ontvangt 6 min 1,
dus 5 punten. Dit is dan het einde van de eerste ronde. Het spel wordt dan opnieuw klaargezet en wie na het einde, na 3 ronden, de meeste punten heeft, die wint het spel. In het geval van een gelijk spel wint de speler die het langste heeft rondgelopen in de derde ronde. Ziezo, dit was onze speluitleg van Sheep Showdown. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker de geschreven review op spellendreef.be. Bedankt om te kijken.